De N273 is waarschijnlijk de enige weg in Nederland die niet 1, maar 2 bijnamen heeft. Bij de meeste mensen staat ze bekend als de Napoleonsbaan. Maar ook de benaming Dodenweg is een veelgebruikte. Want er is geen weg in Nederland waar zoveel mensen zijn verongelukt. De geschiedenis van de Napoleonsbaan begon zo'n 2 eeuwen geleden, toen in het jaar 1789 in Parijs de Franse Revolutie uitbrak. Deze revolutie zette Europa binnen een paar jaar volledig op zijn kop. De Franse revolutionairen wilden hun boodschap van vrijheid, gelijkheid en broederschap verspreiden. Maar de oude machthebbers in de andere Europese landen voelden daar niet veel voor. Het gevolg? Oorlog. In 1794 vielen de Franse legers de Nederlanden binnen, die op dat moment onder Oostenrijks gezag stonden. Ze veroverden onder andere het gebied dat we nu Limburg noemen en lijfden het in bij het nieuwe Franse Département de la Meuse Inférieure, oftewel het departement Nedermaas. In hun kielzog voerden de Franse legers en later Napoleon een groot aantal vernieuwingen door, zoals een eenheidsmunt, de franc, en papiergeld waarmee je overal in het Franse Rijk kon betalen. Ze introduceerden het metrieke stelsel. Sinds die tijd meten we in centimeters, meters en kilometers. Ook het bevolkingsregister, het kadaster, een uitgebreid ambtenarenapparaat, het openbaar onderwijs en de militaire dienstplicht zijn Franse vindingen. En de Code Napoleon, een nieuw rechtssysteem dat uitging van een strikte scheiding tussen wetgevende, uitvoerende en controlerende macht. Dit systeem wordt in de meeste landen, waaronder Nederland, nog steeds gebruikt. Eind 18e eeuw lagen er in het gehele departement Nedermaas maar 3 verharde wegen met een totale lengte van niet meer dan 100 kilometer. De weg van Luik naar Brussel, de weg van Luik naar Den Bosch en de weg van Maastricht naar Aken. De eerste 2 verkeerden in die tijd in redelijk goede staat, maar de laatste allerminst. Maastricht, de nieuwe hoofdstad van het departement Nedermaas, was per weg nauwelijks goed te bereiken. En er ontbrak een goede Noord-Zuidverbinding. De Franse machthebbers realiseerden zich dan ook al snel dat hier iets aan moest gebeuren. Een goed wegennetwerk had, net als destijds voor de Romeinen, grote voordelen. De Franse legers konden zich snel verplaatsen. Ook voor handel en werkgelegenheid was een efficiënt wegennetwerk belangrijk. Zeker voor een gebied als Limburg dat nauwelijks ontsloten was. Napoleon was bovendien van mening dat de wetten en decreten die hij uitvaardigde binnen enkele dagen tot in alle uithoeken van zijn rijk bekend moesten zijn. Goede wegen waren dus heel belangrijk. Ingenieur Caven, hoofd van de dienst voor bruggen en wegen van het departement Nedermaas, stelde in 1802 voor 2 nieuwe wegen aan te leggen. Een weg van Sint-Truiden naar Aken en een weg van Maastricht naar Venlo op de westelijke oever van de Maas, de Napoleonsbaan. Als eerste werd in 1804 gestart met de weg van Sint-Truiden naar Aken. De aanleg zou vervolgens 9 jaar duren tot 1811. Al die tijd bleef de weg Maastricht-Venlo in de planfase steken. Pas na de aanleg van de weg naar Aken werd gestart met de aanleg van de Napoleonsbaan. Napoleon had inmiddels besloten om de weg op te nemen in de nieuw aan te leggen Route Impériale numero 3 de Paris à Hambourg. Deze route waren nieuwe keizerlijke hoofdwegen die vanuit Parijs alle uithoeken van het zich uitdijende Franse Rijk moesten ontsluiten. Het tracé van de Napoleonsbaan werd vrijwel in een rechte lijn tussen Maastricht en Venlo geprojecteerd. Alleen waar de bodemgesteldheid voor problemen zorgt, zoals in het moerasgebied Vijverbroek bij Ittervoort, maakte de weg een bocht. De weg liep dus bijna overal door het buitengebied. De omliggende dorpen groeiden in de loop der jaren naar de weg toe. Vanaf augustus 1812 werden zo'n 1000 Spaanse krijgsgevangenen aan het werk gezet. Nabij Halen zijn mogelijk de resten gevonden van een werkkamp waar deze krijgsgevangenen woonden en sliepen. De meeste van hen hadden geen schoenen en gingen in lompen gekleed. Daarom kreeg elke arbeider 2 hemden en een paar schoenen. In de winter werd er gewoon doorgewerkt. Tenminste 4 arbeiders overleden.
Tussen de vondsten troffen de archeologen een knoop aan met de tekst Memento Mori, oftewel vergeet niet dat ook u zult sterven. Dat plaatst deze gebeurtenissen in een nogal cynisch daglicht. De aanleg van de weg moest aan strenge eisen voldoen. Zo moest de breedte van het verharde wegdek overal 5 à 6 meter bedragen. Daarnaast lag een onverharde baan waarop bomen werden geplant en die in gebruik was als zomerweg. De bomen boden beschutting tegen regen of tegen al te veel zon. Daarnaast werden greppels voor de waterafvoer gegraven van 2 meter breed en 1 meter diep. In totaal was de weg zo'n 16 à 17 meter breed. In 1813 was het gedeelte Maastricht-Mazeik praktisch klaar, net als de grondwerken voor Mazeik-Blerik. Maar in oktober 1813 kwamen de werkzaamheden weer stil te liggen omdat Napoleon een grote nederlaag leed in de Volkerenslag bij Leipzig. Vele Franse soldaten trokken zich vanuit Duitsland terug over de nog onvoltooide Napoleonsbaan. 1,5 jaar later vond Napoleon zijn spreekwoordelijke Waterloo en waren de Fransen definitief verslagen. Het gevolg, de Napoleonsbaan, is nooit afgebouwd door de Fransen. Na hun vertrek nam de nieuwe Nederlandse regering onder leiding van koning Willem I het beheer en de aanleg van de wegen over. De Napoleonsbaan werd uiteindelijk in 1827 opgeleverd en als rijksweg opgenomen in het nieuwe Nederlandse rijkswegennet. Rond 1870 kreeg de weg zijn tegenwoordig zo karakteristieke aanzien. Een op de meeste plekken kaarsrechte weg met aan weerszijden hoge eiken- en beukenbomen. Ook werd de weg toen helemaal bestraat. Sinds 1976 heet de Napoleonsbaan officieel de N273. Na 2 eeuwen dienst te hebben gedaan als belangrijkste doorgaande weg naar Venlo, verloor ze in 2008 met de opening van de A73 haar functie van ruggengraat van Limburg. Of daarmee ook een einde is gekomen aan de Dodenweg, zal de toekomst leren.